De Lutine is in 1999 onderwijs van Engeland naar Hamburg. Om boord een flinke lading goud en zilver bedoeld om de economie in Duitsland op gang te houden. In het eerste gat tussen Skilge en Vlieland gaat het likwols mis. Het schip vergeet. 269 mensen komen om in de golven. Maar één opvarende oerlibbet het. Maar waarom wiekte de kapitein af van zijn koers? Schrouwer Martin Hendriksma komt bij een opvallende nieuwe theorie. Mijn verhaal is dat de Lutine onderweg naar Hamburg nog een andere missie had. Ze moest eerst nog soldaten brengen naar de Britse troepen bij Den Helder. Daardoor is de Lutine uit koers geraakt en is het schip bij Terschelling vergaan. De goudschat van de Lutine wordt een van de best bewaarde geheimen van de zee. 3 jaar lang deed de in Snitsbenne journalist onderzoek naar het mysterie. Hendriksma beziekt het Engelse archieven en vindt neerjeder ontroffen documenten over de lading van de Lutine. Ik zeg eigenlijk dat er in totaal voor ongeveer de huidige waarde 60 miljoen euro aan boord was, waarvan 40 miljoen officieel is gevonden door de gemachtigde bergers. Dus er ligt nog 20 miljoen euro maximaal. In 1938 bijgelijks baggert de Karimata de zeebaai maar. Ze vinden maar één goudstaaf. Het onderschroot een van de grootste onthullings van het boek. De Lutine wie al voor een groot pad leeg helle. En wel trof viskers uit Volendam. De rijkdom en bloei van het plak in de 19e eeuw is te danken om viskers die stiekem hadden netten uitgooiden tussen Skilge en Vlieland. Ik heb ook kunnen achterhalen in de Volendammer bevolkingsregister dat die man een aantal keren heel opvallend is verhuisd naar een steeds groter huis. Dat hij op een gegeven moment ook een van de centrale figuren werd in het systeem van de Volendamse rederij, waarbij Volendammers geld bij elkaar leenden om een nieuw schip te kopen. Die man kon maar op één manier aan dat geld komen om al die andere botters te financieren. Dat was via het goud van de Lutine. Anne Duif, Torske dokter uit Haas, wie de laatste die met zijn doekteam rond 2010 verskate pogings die om nog gwot van de Lutine boven water te krijgen. Er zitten misschien nog wel enkele goudstaven in de bodem, maar dan heel ver onder het zand. Ik denk dat het zinvoller is om gewoon op het strand te gaan zoeken van Vlieland en Terschelling. Daar zullen nog steeds gouden en zilveren Spaanse matten die aan boord waren aanspoelen. Zo'n zoektocht levert meer op dan nog op het wrak te gaan bergen.